het komend jaar loeren het eerste deel van de documentaire over de voorrinner van GGZ Friesland, het psychiatrisch ziekenhuis van Frenscher in de oorlogstijd. Het ziekenhuis joeg in de Tweede Wereldoorlog onderdak om psychiatrische patiënten, ontheemden en Joodse onderzoekers. In de documentaire Een vergeten skiertnis een reconstructie van 5 oorlogsjaren door de egen van de meesten die het meemaken hebben. Aller armen strekken zich ten groet, terwijl de leider de trappen afdaalt. In de nazi-ideologie wil je natuurlijk een bepaalde definitie ontstaan van de zuivere Ariër. Die qua lichaam en geest aan die en die trekken voldienen. Nou, daar had de psychiatrische patiënt net bij. Op een gegeven moment toen had de dokter bericht gekregen dat ze opgehaald zou worden door de Duitsers. En dat is ook gebeurd. Mensen kwamen gewoon binnen, moesten in een rij gaan staan. Maar uiteindelijk moest iedereen zich uitkleden en gingen ze gelijk door naar de gaskamers. Wat hij in het begin eigenlijk merken van de oorlog, dat in het begin alweer dat letter was komen. Nou, weer net. Maar ja, letter doen alles krap worden. Op een gegeven moment minder zeep. Toen werd de stroom afgesloten midden in de nacht. Dan zie je ze in de waard bijvoorbeeld, en hier is de in de nacht. Dan had je elektrisch licht tot 3 uur. En dan ging het uit. En dan moest maar hier van die lanterns, en die stoom. Nou, ik weet niet hoeveel zelf, dat weer verschrikkelijk. En die 6 op het nachtkastjes, dan moesten mensen helpen. Op een gegeven moment, die wasserij het niet meer, die hier niks stroom. En dan moet je voorstellen, al die onzindelijke mensen. Oh, dat weer een verschrikking. Een minute. Ja, heel erg. Ach, lieve Sylvia. Wat een troep. Dit is de hout. Oh, meisje. Ach, heen. Dat in die tijd weer, ach, heen, daar weer er zo'n verschil. En wat weer dit? Want dit weer vooral gewoon dagzalen vroeger. Nou, daar kun je nog zitten. Ach, die stoel. Ja. En dit weer de bedverpleger. Want hoe vier zitten we nou van het einde? Deze hebben ze toen eens een keer hier verleden en nu is er een vrouw ontsnapt. En die is ook uit de hele hek wonen. Dit weer al vroeger TB-afdeling. Dit stik. En dan zie je het hier al je morgen tussen. En dit weer een plaats waar ook mensen zitten. En hoeveel zie je het meer nou op zijn afdeling? Nou, die lijn al je bed, no? Ja, Dit weer 40. Wel. Er is nou niks aan, hè? Je wordt er raar van, vind ik. Ik vind er eigenlijk niks. Maar je wel wat vreselijk. Ah, vreselijk. Een groot en modern ziekenhuis is Grutlankum, als in 1940 de Tweede Wereldoorlog uitbreekt. In de jaren 30 openen nevens de nijste inzichten als tweede ziekenhuis jonken het oude PZ in de Frensje ter binnenstad, dat in de volksmoel het binnengesticht of kwartwij binnenneemt wordt.
Met Grut Lankum erbij is de PZ flink groeid en telt in die tijd 800 patiënten. Als zoon van haardverpleger Anne Zondag wordt het Koen Zondag als liedjonkje een soort in de tuin van Grut Lankum. Hij groeit op met het ziekenhuis en beschouwt het gewoon patiënten als zijn beste vriend. Mensen blijven daar heel lang. Dat kan wel 20, 30 jaar wijzen. Mensen die het nou dan al lang weer thuis wijzen zoen, die blijven er hingen. Boppen dat winnen ze toch het instituut zodanig gehospitaliseerd dat ze het instituut ook net weer verletten kon. Dat wie het thuis. Het was de tijd van de bedverpleging, noemden ze het toen. Toen hadden ze het idee dat de mensen rest beter worden zoen. Dus je beneden een grote afdeling met mensen die altijd op bed lagen. En er waren ook niet zoveel medicatie natuurlijk. Er waren geen medicinen. Badverpleging kwam ze nou naar voren. En hier en daar is een pietje ontwerkt, maar het wie grote onrust. Mensen, ik Mali in de krijft van haar lippen, die de hier daar neer dienen. Nou, niks onrustig. Een pad van de patiënten helpt mij in de huishouding, als afwaskhulp in de keuken. En op de skielenkamer dat alle jerappels van de ziekenhuiskeuken skield worden. Therapie, daar werd eigenlijk weinig aan gedaan in die tijd. Dat is later allemaal gekomen. Want je had ook geen materialen meer. Je had natuurlijk een naaikamer of dit of dat, maar waar moest je het vandaan halen in de oorlogstijd? En overdag zaten ze op zaal. En dan zaten ze te breien of het stuk spul allemaal. Je moest overal natuurlijk wel bij zijn, want als ze zaten te breien, dat ze 10 naalden moesten breien, deden ze er ook 25 dat je ze weer uit moest halen. Ja, dan trokken we het weer af en dan hadden we de andere dag weer een knotje geren met pen om te breien. En dat later, ja, dat haalden we dan uit. 's Avonds, want we hadden niks. Er was totaal niks. De idioot in het bad. Met opgetrokken schouders, toegeknepen ogen, haast dravend en vaak hakend in de mat. Lelijk en onbeholpen aan zusters arm gebogen. Gaat elke week de idioot naar het bad. De damp die van het warme water slaat, maakt hem geruster. Witte stoom. En bij elk kledingstuk dat van hem afgaat, bevangt hem meer en meer een oud, vertrouwde droom. Kijk, Jerus Huid daarover vertellen. Hoe dat voor de mensen, hoe dat kalmerend werken. En dat het eigenlijk soms een middel uit onmacht weer. Van onrustige patiënt, nou dan als laatste nog die badverpleging. Hopend dat het werkje zo. Nou, dat hoop in de regel, maar een wat zien. De dreiging hing het al een skoftje in de loft. Maar dochs komt de oorlog als een dief in de nacht, als op vreed 10 mei in 1940 de bevolking van Frencher opschrikte wordt door het onbozende lood van Duitse vliegtuigen. Ik was zo naar squallen. En mijn mem zei, hoe ben het te squallen? Want het is oorlog. We konden de loon, de verschillende typen vliegtuigen hier een eigen loon. Het merk op de vleugels en op een romp van de Duitsers wie gewoon een zwart kruis. Met een wit rondje eromheen, als ik het goed heb. De oorlog is begonnen. Voor de patiënten van het psychiatrisch ziekenhuis belooft het net volle goeds. Het nationaal socialisme had neert op met psychiatrische patiënten. Neffens Anton Mussert, vaarman van de NSB, kost het de zwaar van deze patiënten viersen te volle yield. Daarmee is zijn eigen gauw een einde maken worden. In de nazi-ideologie wie natuurlijk een bepaalde definitie ontstaan van de zuivere Ariër. Die qua lichaam en geest on die en die trekken voldienen. Nou, daar hadden de psychiatrische patiënt net bij. Hier een afwijking in het genetische materiaal. Als het uitkomt, dan neem je maatregelen. Dan waten ze pakt. En van de hertog eventueel. De eerste man van de oorlog vrienden reisde in Frenchit.
Het personeel van het psychiatrisch ziekenhuis wordt pas wekker schudden als 1 juni een Duitse piloot bomvallen lid op een stuk lang krijgt boetenfrensje. De leiding van het ziekenhuis besluit maatregels te treffen. Vanaf dat moment wordt rekening gehouden met de opname van oorlogsslachtoffers. Er wordt een fornuis gekocht met grote chattels, zodat ik in mindere tijden voor een soort mensen eten zien worden kan. Ik heb het idee dat die treppen volle breedte weer wat nieuwer nog. En onder Grut Lankum wordt rond te maken om in gevallen van nee te schoolien. Maaike Beckhoff had nooit weten van deze schoolkelder. Want dit weer door de ketelhuis. Maar er wordt net op praat dat er een schoolkelder weer is. Ja, er is nou op praat hier en daar, maar net nee. Daar heb ik nooit wat van weten, hè. Wat is het nou een romte, hè? Ja, onvoorstelbaar. Ja. Een dikke morgen. Godverdikke. Dat we alles als jongen hier. Ach, mijn lieve stumper. Wat een onderbouw. Oh god, dit is nog zo'n... Wat een romte, net. En mooie plaatjes. Oh, weesken. De eerste maatregels die de directie neemt, binnen vastkort op de drege tijden die de PZ nog te wachten stenen. Hield ik meer Frensiters kies de kant van de Duitsers en werd lid van de Nationaal Socialistische Beweging, de NSB. Een NSB-nest zou het Frensjer ook wel neemt. Bij u in de straat ben ik een man die weer lid van de NSB. Wie net in, ik heb nooit in een pakker in zo'n. Maar er winnen wel oren die het wel natuurlijk in zo'n zwart pak roemen, zo nou en dan marcheren. Zo roemen ik wel bij u achterom het Schipperdiekje delen. In ze echte marcheeroefeningen of zoiets. Dan zongen ze ik en ze in een kantoor hier op het Noord. Ik weet nog dat ik als jonkje, toen ik de squallen ging, dat er een schilder op de trap stier en die stierde met reden letters de NSB op te schreeuwen bij de ruten. Er waren 3 NSB-kantoren in Friesland. In Ljouwert, in Heerenveen en in Frensje. Ja, dat zei ik nog, want Frensje weer net een groot plak. Het weer maar iets, ja, het had niet nog 1000 inwoners. Maar er waren ongeveer 350 geregistreerde NSB'ers. Er was altijd een beetje gevaar van dat die moeilijk voorbij praten zoest op een of andere manier. Nou, dat was net goed natuurlijk. Dus je moest een koest blijven als zulke mensen in de buurt winnen. Daar kwam het op del. De NSB krijgt heel niet meer belangrijke bestuurlijke posities in handen. De burgemeester, Marius de Cruijff, stapt door van de CHU naar de NSB. En ook de politie zit onder leiding van NSB'ers. Zoals de fanatieke Jan Frederik Koster. Ja, Koster weer een heel gevaarlijke man. Hij was een fanatieke NSB'er en hij, als er een arrestant weer oppakt werd, die schopte persoonlijk de cel in. Koster weer een tjenstklopper, denk ik. Dus die gewoon uitzoeken weer van de Duitse zaak. Maar die zelf daar ik gewoon carrière in maatje was, zo'n type. Dus dat was een gevaarlijk man. Fanatiekeling. Sjoerdje Wavelaar is voor de oorlog al in dienst gekomen bij de PZ, als leerling-verpleegster. Ze kan haar nog goed herinneren dat de gezelligheid op het werk al gauw omslacht in een sfeer van wantrouwen. Voor Maaike Beckhoff betekent het dat ze extra op haar hoede is. Wij hier niet een zuster, dat we echt een NSB-zuster, daar kwamen ze vooruit. En we hier een zuster, dat we hebben vriendin. En die zei altijd, ik doe er net aan mij. Maar ze was wel heel erg met haar bevriend, dus die vertrouwden we zeker net. Dan dat dat wie moeilijk, ja. En bij de Mali wie ik broeders die de verkeerde kant op wien. En we praten nog niet met die NSB-zusters.
Want dat kon gewoon niet. Je moest zwijgen. Wij zwegen alles. Onder elkaar wel, maar het moest wel goed vertrouwd wezen. In Frans hier in het ziekenhuis was echt een peer die dus echt leefden in die natieleer. Nou, en dan is het dreigwerkje. En dat werken natuurlijk terug in de sfeer in zo'n ziekenhuis. Ze wisten die en die collega die doogt net. Dus het wie altijd op je rennen, fluisteren. Het wie een constant gevaar. Er zitten 3 bestuursleden in het bestuur van het psychiatrisch ziekenhuis echt uitzoeken van de natieleer. Daarvoor heb je een dokter Van Andel, de directeur, die het volslijn integer weer. En dus met alle middels die er hier bezocht om die invloed van die bestuursleden te minimaliseren. En ik denk dat Van Andel een geweldige positieve rol had in de oorlog. Onder leiding van dokter Van Andel weet het personeel dat onder de goede kans zit onderzoekers te verstoppen in het ziekenhuis. In 1941 meidt de Duitsers plan om alle Joden uit Nederland te verwijderen. Ook in Fransje werd vanaf dat moment het grootste pad van de 24 Joden niet in de stad wijden naar de vernietigingskampen deporteren. Gewoon werd de likwols met hulp van de PZ uit handen van de Duitsers te blijven. Zoals de Joodske Bernardus Leidersdorf. Leidersdorf ken ik me eigenlijk alleen nog van herinneren dat ik hem zo nog wel eens op stritten kuieren zeeg. Het wie een heer van stand, zo ik haast zeggen, Joodendij. Een stadige meneer, jas aan, hoed op, vriendelijk, maar ja, keurige meneer. Leidersdorf wordt een skoftje in het ziekenhuis verstoppen en bloot ze uit handen van de Duitsers. De meeste onderzoekers doeken onder op de TBC-afdeling. Dus hij had ik onderzoek Westen dan. En dat weer op de TB-afdeling. Kapje voor. En dat weer een besmettingsgevaar. En dat hebben de Duitsers niet. Hoewel de oorlog het leven in het psychiatrisch ziekenhuis heel die dreger maakt, is er de eerste jaren genoeg te eten. Grut Lankum had een grote tuinderij, dat fruit kweekt wordt en grient en rappels verbouwd worden. Patiënten die de dwang kennen, helpen mij op het tuin. Jurjen Knol is het hart van de tuin. Hij wennet met zijn huishouding op Grut Lankum. Van zijn zoon Gerlof een mooie tijd, ek al wie het oorlog. Dus rondom het park hingen ze een bouwlaan waar ze dus de zaak op verbouwden. We gingen hier voor mij een groot appelhof met parren en appels en proem. En ja, waar lang wat is, die kant uit, dat was vroeger in Pauwlaan. Dit weer de bargenskwarren. We gingen hier de bargen, die worden vetmest van al je afval. Die kregen de bargen. En ja, ik denk dat wij misschien daar in die square mogelijk wel 40 bargen in. En dan je gaat nou en dan de opdracht, dan die naar de slager en dan die naar de slager. En het vlees wordt gebruikt voor de patiënten. Ja. Zo de groenten en de rappels en alles, worden het vlees gebruikt, alleen voor de patiënten. In de oorlog, ja. In de winter van 1943 krijgt de PZ er niet honderden patiënten bij. Als het psychiatrisch ziekenhuis Vogelenzang in Bennebroek, Noord-Holland, helemaal ontrommen worden moet. De bezetter eerst het gebouw op als kazerne en ziekenhuis voor Duitse militairen. Wil Raaphorst werkt er dan nog maar correct als verpleegster, als de Duitsers Vogelenzang confisceren. Ze willen het hebben helemaal gebruikt. Want er waren zoveel militairen werden daar ondergebracht. En ook paardenvolk op de paviljoens en alles werd gebruikt.
Eind februari vertrekken 369 patiënten en 100 medewerkers van station Vogelenzang richting Frensje. Op een morgens zijn we toen gegaan. Ik weet nog wel dat we 's nachts ook veel naar de patiënten gingen en wij ook, want die waren allemaal toch wel zenuwachtig hoor, hoe het moest. En dan kwam je in het station aan en dan zag je die trein staan en je zag militairen. Je vond het allemaal wel een beetje akelig en vreemd, maar ja, je moest het overgeven, want je kon er toch niks aan doen. De patiënten van Vogelenzang worden onderbracht in het binnengesticht. Op beide locaties zit het psychiatrisch ziekenhuis nou groot vol. De bedden worden dicht in coronaskoot. De zusters en dokters zetten de schouders eronder. Net lang na de komst van de patiënten uit Bennebroek krijgt de PZ een grote klap te verwerken. In een lietskoftsje tijd wordt onder leiding van de politiechef Jan Koster bij razzia's 6 Joodse patiënten ophellen. Een van hen is de 50-jarige Schoontje Woudstra. Ja, ze wie besmettelijk natuurlijk. Ze zit op TB. Maar ja, we hebben met alle patiënten die zitten onder je hoede. En daar zorg je voor. Er is geen verschil. En op een gegeven moment toen had de dokter bericht gekregen dat ze opgehaald zou worden door de Duitsers. En dus er werd een tijd afgesproken en ik werkte toen niet op de DB, maar ik heb het wel gehoord. Ze kwamen voor om haar op te halen. Dan weet ik niet of het een platte wagen was of dat het een gewone auto was. Maar dokter Veerters heeft gezegd, u krijgt het zo niet mee. U komt maar met een ambulance. En dat hebben ze ook gedaan. Ze zijn opnieuw gekomen en toen heeft hij tegen die zuster gezegd, die NSB-zuster, jij bent ervoor dat deze dingen gebeuren. Dus jij gaat maar mee en jij brengt ze maar weg. En dat is ook gebeurd. Ja, dus, maar dat vonden we allemaal heel verschrikkelijk. Het is een van de mensen waar je voor zorgt. De vraag natuurlijk, wanneer is ze precies in kamp Westerbork aangekomen? Schoontje Woudstra, Weststellingwerf. Woudstra, Schoontje, Westerbork, 15 april 1943. Laatste adres Franeker, Academiestraat 10. Dat is er. Dus is ze hier 5 dagen geweest eigenlijk. 15 april aangekomen. Transport 20 april 1943. Schoontje kwam dus binnen en kwam dus altijd vanaf deze kant. Daar lag het spoor met de treinen, maar ook alle auto's. Alles kwam via deze centrale plek bij de ingang, kamp Westerbork binnen. Daar werd ze geregistreerd en daar werd uiteindelijk bepaald waar ze werd ondergebracht. Veel mensen zijn eigenlijk vrij snel na aankomst in kamp Westerbork gewoon doorgevoerd, verder gedeporteerd. En gezien de toestand van Schoontje, afkomstig uit een psychiatrische inrichting, heeft ze geen enkele kans gehad om hier te blijven, om een baantje te krijgen of relaties aan te spreken, om ervoor te zorgen dat ze niet op transport ging. Ze stond gewoon op de lijst voor het volgende transport en dat was dan 20 april. In april 1943 zijn eigenlijk alle transporten naar Sobibor
Het zijn hele grote transporten, ook 1000, 2000, soms 3000 mensen in één keer. Dus het waren ook hele lange treinen. Maar er is dus echt deze periode van 1943 dat alle transporten naar Sobibor gingen. En vooral in de eerste periode dat er transporten waren, werden mensen ook in de waan gelaten dat ze naar een werkkamp gingen in het oosten. Daar werden ook de voorschriften op aangepast. Dus je moest een rugzak meenemen, je moest spullen meenemen, een paar goede schoenen, winterkleding. Jongelui namen een gitaar mee om 's avonds lekker bij het kampvuur nog wat te kunnen zingen. Maar daarna werd het gewoon zo massaal en zo angstig en zo groot. Ja, de onzekerheid was enorm. Ik weet niet hoe de toestand van Schoontje was. Het is natuurlijk sowieso beangstigend om uit je eigen vertrouwde omgeving te worden gehaald. Met allemaal onbekende mensen. Dan word je in een grote barak gestopt. Mogelijk heeft ze in het ziekenhuis gelegen. Misschien ook in een grote barak. Met honderden mensen op een stapelbed. In afwachting van het komen gaat. Druk, vol, veel lawaai, stank, angst. En dan naar zo'n trein, naar zo'n goederenwagon. Waar je ook met 60, 70 man in geperst werd. Ik weet niet of ze in staat was om zelf te lopen. Maar dan is ze geholpen om in die wagon te komen. En dan was het deur dicht, in het donker. Weg. Sobibor was een vernietigingskamp. Dus er was ook geen registratie bij aankomst. Mensen kwamen gewoon binnen. Moesten in een rij gaan staan. En er zijn bij een paar transporten nog mensen uit het transport gepikt om werk te doen. Maar uiteindelijk moest iedereen zich uitkleden en gingen ze gelijk door naar de gaskamers. Letterlijk vernietigingskamp, meer niet. De oorlog is 3 jaar aan de gang. Het psychiatrisch ziekenhuis zit helemaal vol. De vijand schucht heel dit meer over het schouder van het personeel mee. Op het TBC-afdeling worden geregeld onderzoekers verstoppen. En de patiënten, die worden vooral binnenhouden en gaan net vol omhanden. De situatie wordt er net beter op. En dat wils de meeste jaren nog komen matten. En op Lankum hingen we een keuken, maar ik een keuken dus op Academiestraat, binnengesticht. En daar wie ik de gaarkeuken van het Frensits. En dus de bewoners van Frensits die net te eten en te drinken hingen, die kon daar te lonen voor een wat eten. Wat mij het meeste bijbelen is de geur. Je ziet op de hele staat wat er al hier terugkomt. Hier appels, dat weer elke dag hier appels. En dat hier 3600 kilo op 1 dag. Dit weer van de paviljoens waar de evacuatie begonnen is. Uiteindelijk bleven er nog 400, blijkt dat er nog 428 uur bleven. En die matten voort. En in alle eil vertrekken die uiteindelijk richting Vlensjit. We waren helemaal niet klaar. We gingen gewoon. We hadden ook voor 1 dag hadden we wat broodtrommels met brood bij ons. En wat drinken. Maar omdat die reis zo lang duurde, was het op laatst allemaal op. Van mijn herinnering winnen ze de poer min en tag. Zo zie ik nog nooit eerder jongen. Wij hebben hier wel heel wat meemaken van mijn beleving. Maar dit weer ellende. Gewoon echt ellende.